Gebruik deze productiviteitstool als je meer gedaan wilt krijgen in minder tijd. Notion, Todoist, Asana, Trello. In de afgelopen 5 jaar heb ik denk ik iedere productiviteitstool wel een keertje uitgeprobeerd. Maar nog steeds ervaarde ik chaos en had ik het gevoel dat ik veel meer gedaan kon krijgen dan dat ik op dat moment deed. Totdat ik deze app vond, Akiflow. Het is alsof je Google Calendar, Todoist en je analoge planner een baby hebben gekregen. Je kunt met deze app alles combineren in één werkend productiviteitssysteem, zodat je veel meer gedaan kunt krijgen in minder tijd. Benieuwd hoe Akiflow precies werkt en hoe jij het kan inzetten voor maximale productiviteit en focus in je dagen? Klik dan op de video in de link in mijn bio.